Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En hier in de studio is iemand aangeschoven en die heeft passie voor grafische vormgeving. Met wie heb ik het genoegen? Met Evelien van der Pel. Evelien van der Pel. Ja. Dat klinkt wel zeer Vlaams. Ja, dat klinkt zo Vlaams. Want als ik die naam hoor, dan alle pijlen gaan dan richting techniek. Ja, zoiets van de Peltechniek. Ja, Ja, en vertel precies. even, want ik heb bij Douw gewerkt. En Ja. Dus je stamt af van de pijltechniek. Ja, mijn vader is de afstammeling daarvan met mijn vaderskant. Dus, Ja, en waar ben je geboren in? Geboren getogen in Terneuzen. En je hebt gestudeerd en nog steeds in Breda? Ja, ik studeerde in Breda, afgestudeerd vorig jaar met grafische vormgeving als studeerproject. Ja. En ook atelierprijs gewonnen. En daarbij een studio kunnen regelen. En daar een jaar nu een studio op gezeten. Oké. Dus ik ben nu Ja? officieel ben ik nu een grafische vormgeving voor een jaar. Ja, en wij hebben jou uitgenodigd op voorstel van de Jan Hendrik van Dalen Stichting. Klopt, ja. Uit Belfort. Ja. Want jullie zijn iets van plan in Belfort, hè? Klopt, ja. We zijn van plan, in uitnodiging van Anita, hebben we uitnodiging gekregen om Anita Toenois. exact, om een expositie te starten. Dat begint op 16 september over het thema water. En daarvoor heb ik eigenlijk drie mede-studiegenoten die ook afgestudeerd zijn op dit moment uitgenodigd om mee te komen en een expositie op te bouwen. Een fotograaf en 2 illustratoren. En hoe zijn de namen? De fotograaf is Fleur Jacobs en dan heb ik 1 illustrator, Iris van den Besselaar, en de andere is Evie Hogevorst. Ja. En met Evie Hogevorst heb ik op dit moment ook een studio en daar zijn we al een jaar werk aan het maken met z'n tweeën. Maar ik heb de uitnodiging gekregen via Anita, omdat ik in samenwerking in contact kwam tijdens het afstuderen met mijn project over watersnoodramp en de zeespiegelstijging. Want geboren als een Zeeuw hoor je natuurlijk altijd verhalen over de watersnoodramp en dat iemand wel het heeft meegemaakt of iets anders. En ik was heel geïnteresseerd over. En ik begon het te vragen eigenlijk aan mijn kant van mijn moeder. Van, goh, hoe is dat daar? Want geboren in Zuid-Beveland, daar een boerderij. En hoe is de familienaam van jouw moeder? Van Strien. Van Strien. Van Strien, ja. Dus mijn vader is van der Pel en mijn moeder van Strien. Mijn moeder komt uit Zuid-Beveland en mijn vader uit Zeeuws-Vlaanderen. En welk dorpje dan? Of welke polder? Wolversdijk in Leeuwendorp, daar in de buurt. Ja. We hebben de Van Strienweg op dit moment exact te zien. Ja, daar... Zeg, en toen in 1953 is daar iets gebeurd Ja, natuurlijk, klopt. hè? Vertel. Watersnoodramp. Dus eigenlijk, ja, bijna heel Zeeland zat onder water. Per toeval de polder van mijn opa en oma niet, van mijn opa op dat moment niet. En het verhaal is altijd geweest dat mijn opa als klein jongen eigenlijk over de dijken heen liep en daar de koeien op dijk stond. En we wachten tot het water over de dijk heen kwam, maar gewoon niet kwam. Oh, Ja, en waarom lag die dijk daar? Was dat toevallig? precies om de goede ligging. Gewoon met het water op zich en de wind op zich, dat is op een perfecte ligging. De foto die je hier ziet is bijvoorbeeld de boerderij van mijn opa op zich, waar ze gewoond hebben. En waar ik vroeger als klein meisje ook altijd speelde en het van herkende. Er is ook een foto van mij als klein meisje met mijn opa en oma erbij. Dat we bij de opening van de Van Strienweg, dat ik daar eigenlijk sta te wachten omdat daar een viering is. En toen ik die foto's eigenlijk zag, toen ik de familiegeschiedenis indook, dacht ik, wat is hier eigenlijk allemaal aan de hand? Hoe komt het nou eigenlijk? Wat is hier gebeurd? En toen hoorde ik het verhaal van mijn bedovergrootvader. Die tijdens de overstroming eigenlijk op zich erachter kwam dat zijn honden aan het blaffen waren achter in de tuin. Maar het was gewoon 's nachts, dus hij ging naar beneden. Dat was 1 februari 1953. 1953, exact. En hij liep naar beneden en het was gewoon hard aan het waaien, maar hij liep naar beneden en die blafte maar en die honden. En hij ging naar beneden en de tuin lag iets lager dan het huis op zich. Maar de tuin lag eigenlijk aan een sloot. Die sloot was helemaal aan het overstromen en die honden waren aan het blaffen voor hun leven. Dus bedovergrootvader, honden eruit, familie wakker gemaakt en heel het dorp langs de deuren gegaan, overal gegaan en zegt, jongens, eruit, op de dijk. En fietsen maar langs alle dorpen. En zo is hij eigenlijk gewoon, dorp op zich, in die polders, heeft hij gestart om mensen wakker te maken en bewust van te worden. En ik was er sowieso geïnspireerd, gewoon nu in deze huidige tijd dacht ik, zeespiegelstijging, het is allemaal om ons heen aan het gebeuren. Ik heb in New York gewoon gezeten voor mijn stage, in Portugal gezeten voor mijn minor. Overal had ik water om me heen. En ik dacht, hoe kom ik nou dat eigenlijk gewoon betrekken naar mijn eigen geboorteplek? De connectie lag eigenlijk al eeuwen al voor de hand in mijn familie op zich. Ah ja. Mag ik even vrouw, je hebt dus stageplekken gedaan. Wat heb je daar precies gedaan? Ik heb in een stagebedrijf 7 stuk
een zeefdrukstage gehad. Dus in een Oh, dat is vanwege dat grafisch ontwerpen. Exact. Ik was geïnspireerd gewoon en altijd heel erg een liefhebber gehad over literatuur en boeken. Ja. Dus als klein meisje kocht ik eigenlijk boeken voor de voorkant. Niet voor het verhaal, omdat ik het gewoon een mooie voorkant vond. Ja. Ook voor het verhaal uiteindelijk. Maar ik vond het zoiets moois en ik dacht, ik wil eigenlijk eigenlijk waar het van ontstaat, wil ik eigenlijk gewoon, dat wil ik kunnen. Ik wil het gewoon kunnen maken. Ik wil een idee hebben en gewoon kunnen realiseren. En toen ben ik naar New York, heb ik een mooie kans kunnen krijgen om daar het echt van 0 tot 1000 gewoon kunnen maken. En in Portugal? In Portugal heb ik het ook exact hetzelfde. Heb ik echt de oude boekdrukkunsten kunnen leren. En dat was voor je minor dan? Dat was van mijn minor, ja. En wat heb je dan voor je major gedaan? Nee, het is geen major. Nee, HBO is alleen maar een minor. Tuurlijk, ja. En de stage is dan uiteindelijk in New York gegaan. Dus zo wilde ik eigenlijk gewoon het hele plaatje wilde ik compleet hebben. Ik heb een liefde voor literatuur, prima. Dan wil ik het compleet plaatje compleet kunnen maken, een boek kunnen ontwerpen, kunnen maken van 0 tot 10 en dat gewoon kunnen uitwerken. Oh ja, maar wanneer ben je dan afgestudeerd? Vorig jaar ben ik En sinds vorig jaar, wat heb je toen gedaan? Daar heb ik dus een studio gehad in verband met de Atelierprijs die het AKV St. Joost elk jaar uitbiedt. Eigenlijk aangeeft aan de meest ondernemende studenten. Heb ik samen met een vriendin Evie Hulgevorst een studio gestart. En daar hebben we een mooie foto van. En daar hebben we een mooie foto van dat we eigenlijk gewonnen hebben met z'n tweeën. Ja, dat klopt. Geweldig. Maar voor mij is die al geweest, denk ik. Oh, die is al geweest. Nee hoor, daar staan we hartstikke blij, staan we huilend op een podium. Oh ja. Omdat we dan een jaar kreeg je gratis een studio ondersteund door het Joost. Ja. Mooi ja. Ja, op een mooie... Het was 35 graden, ik stond heel erg te zweten en ook heel hard te huilen, maar het was wel heel leuk. Heel leuk. Ja. En daarna? Zijn we dus die studio gestart en zijn we gewoon begonnen met ons eigen beroep op te starten. Dus ik een grafische vormgever en zij een illustrator. En het voordeel is dat ik eigenlijk heel veel werk maak wat gewoon grafisch is, maar ook best wel op de illustratiekant ligt. Oh ja. En zij maakt illustratief werk wat heel erg op de grafische kant ligt. Ja. Dus zo hebben we een perfecte combinatie en zijn we een duo gestart met z'n tweeën. En hoe zijn die andere twee dan erbij gekomen? Dat zijn eigenlijk vriendinnen van mij. Die heb ik leren kennen via het St. Joost. En die ken ik eigenlijk al sinds het begin, sinds het eerste jaar dat ik daarop zat. En toen ik hun werk zag en met het idee kwam over water, dacht ik van dit is perfect om hun gewoon ook erop los te laten gaan. En te zeggen van oké, hier heb je je kans, laten we hier gewoon iets moois van maken. We hebben een prachtlocatie, laten we hier ook gewoon een heel mooi thema over maken. Ja. Dus zo heeft eigenlijk iedereen gewoon zijn eigen werk gemaakt en inspiratie. Ja. Bijvoorbeeld Evie is heel erg een persoon, illustrator met hele gewoon fijn leiden, hoekig werk. Dus de lijn tussen grafisch en illustratief. En die heeft ervoor besloten om een heel erg mooi werk te maken over haar herinneringen over het water. Gewoon haar mooie herinneringen. Maar in combinatie met poëtische tekst over de naherinneringen over het water die heeft zij meegemaakt. Ja. Fotograaf Fleur Jacobs, die maakt heel veel werk over natuur en milieu. En die doet daar ook poëtisch werk over maken. En haar afstudeerproject ging ook over tussen onze relatie en natuur op zich, als de mens en de natuur. Voor het werk voor de expositie maakt ze heel erg veel, maakt ze op dit moment werk met het idee over watersnood. Ook water, gewoon met de waterzeespiegelstijging. Waarom zijn we dit aan het sussen? Waarom zijn we dit aan het negeren? Dat probeert zich te bevragen in haar werk op zich. En Iris maakt veel werk, ook poëtisch, maar doet dat meer in haar eigen wereld. De eigen belevenis die ze op zich heeft, gewoon over angst, over dood en de liefde. Daar maakt zij gewoon heel erg mooi fijn werk van. Ja. En ook zij maakt werk over voor de expositie, over werk ook van haar eigen ervaring, die zij gewoon als klein meisje heeft meegemaakt. Nare herinneringen, fijne herinneringen. En daar probeert ze dan ook gewoon weer een soort beeld voor ons over te schetsen, over de situaties en de dingen die zij heeft meegemaakt. Oh ja. Nou, ik had ze hieruit willen nodigen, maar dat kan vanwege de 1,5 meter niet. Maar je hebt dus het fiat gekregen om namens die 3 ook te spreken, maar die vonden het ook misschien niet zo erg. Die hadden zoiets van, jij maar voor de camera. Oké. Nou, je hebt de lijst met foto's opgestuurd en dan gaan we daarmee aan de slag, hè? Ja, precies, dat komt al hartstikke goed. Ja. Maar volgens mij, dat is voor mijn afstudeerwerk. Wie zijn dit? Dit zijn mijn moeder en mijn oma. Dit is ook echt in het Van Steenhuis. Afstudeerproject ging uiteindelijk over de watersnoodramp en over de zeespiegelstijging. En in plaats van langs de dijken te gaan en langs de huis te gaan, net zoals mijn bedovergrootvader deed, dus wat ik vertelde zojuist, wilde ik eigenlijk mensen wakker bellen. Een soort wake-up call maken. Dus ik had gevraagd aan mijn moeder en mijn oma van oké, luister. Het idee is eigenlijk dat je gewoon tegen iemand moet zeggen van luister, dit gaat niet goed, bel me terug zometeen. Dus we hebben helemaal een soort teksten gemaakt en over nagedacht. En wat zou je oma nou tegen je zeggen? Wat zou je moeder tegen je zeggen? Wat zou een vriendin tegen je zeggen? En daar heb ik een soort
nummer voor gemaakt. Eigenlijk een telefoonnummer wat je gewoon kan bellen. Precies, bel me. En als mensen daarna bellen, horen ze eigenlijk dat er 3 voicemailberichten zijn achtergelaten. Door mij, door mijn moeder en door mijn oma. Elk 3, andere generatie, ook een andere boodschap. Maar we hebben eigenlijk, als je erover nadenkt, allemaal dezelfde boodschap. Is eigenlijk dat een Zeeuwse familie je waarschuwt van... Jongens, dit hebben we al een keer meegemaakt in 1953. Let op. We willen het niet nog een keer meemaken. Er is zoveel verloren in die tijd. Mijn familie heeft geluk gehad, maar ik heb meerdere families in Nederland die het totaal niet hebben gehad. Ja. Dat is een klein Zeeland. Natuurlijk ook Zuid-Beveland, Zuid-Holland een stuk. En West-Brabant ook. West-Brabant ook een stuk. Maar dit wil je niet meer in Nederland hebben. Dit wil je überhaupt niet in Europa hebben. En helemaal niet over heel de wereld. Dus laten we daar gewoon eens even goed bewust mee omgaan. En goed bewust naar kijken. Ja, mensen vergeten zo snel. Hè? Je vergeet het snel. Ja. En de zee is ook iets moois. En het is ook heel prachtig. En het water, dat is ook heel aantrekkelijk. Maar het is zo verraderlijk. Want ik ben de afgelopen week op vakantie geweest aan de Noordzee. Ja. Je wil niet weten wat ik allemaal gezien heb. Met die muien en zo. Hè? Ja. Dat is oké. Nee, precies. Ja, dit was tijdens het afstuderen, de show van Grafisch Ruimtelijke. Tijdens het, dus dat was op de Sint-Joost in Breda? Sint-Joost in Breda, uiteindelijk. Ja, we hadden de kans om heel de klas om een ruimte te krijgen. En daar hingen ook mijn posters op om mensen wakker te maken. En die posters heb ik ook verspreid internationaal. Met het contact wat ik bijvoorbeeld had uit New York en uit Portugal. Vrienden van daar heb ik gewoon gevraagd van luister, dit is het idee. Ik geef een aantal posters, laat ze allemaal opplakken. Ja. En dat heb ik ook gedaan in Breda en in Rotterdam en in Amsterdam. En ja, zo komen overal mensen, kreeg ik foto's van... oh, hey, hier kom ik je poster weer tegen. En zo kon ik ook bijhouden als mensen belden of iets anders. Of dat soort dingen. Dus ja, ik probeerde het niet alleen via Instagram of social media of via stickers... maar ook gewoon via ouderwetse posters. Affiches, ja. Gewoon affiches overal verspreiden. En probeerde mensen gewoon te laten bellen... en kijken van, nou, ik hoef misschien niet in de gelijke reactie van... ja, ik ga iets doen. Dat kan, tuurlijk, doe het graag. Ja. Ik probeer het ook zo actief mogelijk te doen. Maar soms gewoon een moment om te zeggen van... hey, misschien even over nadenken wat je aan het doen bent... en hoe kan je helpen. Ja. Zo probeer ik gewoon van de kleinste tot de grootste bewustwording te creëren. Ja. Even kijken. Ja, dus het werk van Evie Hoogvorst, zoals ik vertelde... illustratief werk met mooie vlakke lijnen. Zij maakt ook veel muurschilderingen. Hier is bijvoorbeeld in Breda in de Hutspot, in een grote winkel. Waar gewoon heel erg grafisch in combinatie, gewoon een mooie balans makend. Zie je gewoon de perfecte combinatie. Dit is haar afstudeerwerk over haar gescheiden ouders. Een echtscheiding heeft ze meegemaakt in die periode ook. En om het eigenlijk behapbaar te maken voor het publiek. En daar eigenlijk een soort tekenboek te maken, inkleurboek voor volwassenen. Om het voor, wat ook bijvoorbeeld kan liggen bij een psycholoog of iets anders. Om het gewoon voor mensen toegankelijk te maken. En het heet ook gewoon Het is goed. Het is gewoon een heel mooi vormgegeven, rustig boek om mensen de tijd ervoor kunnen nemen. Maar je hebt toch ook therapeuten die het door middel van tekenen mensen beter maken? Inderdaad, maar ook gewoon, dus het kan voor volwassenen zijn, het kan ook voor een kind zijn om het gewoon te laten zien van, oh hey, misschien snap je het nog niet heel erg, misschien wil je het juist visualiseren. Probeert zij het juist stapsgewijs via haar vak gewoon te laten zien aan die kinderen. En praktisch komen deze tekeningen allemaal in Belfort hangen? Nee, dit is de stijl. Het werken, dat laat ik nog niet zien. Oh! Dat is nog niet. Dus je moet allemaal gewoon een keer naar Belfort komen. Ja, slim zeg. Ja, geweldig. Ik laat niet de tip van de sluier laten. Nee, even kijken. Dit is ook nog werk van haar, van Het is goed van het afstuderen. Prachtig hoor. Dit is Fleur Jacobs. Dit is haar afstudeerde werk over natuur en milieu. Gaat over, en daar probeert ze eigenlijk de imperfecties die wij proberen continu als de mens te veranderen op de natuur op zich, probeert zij te laten zien aan de toeschouwer. En ons te afvragen van waarom zijn we hier nou die manipulaties continu aan het raadplegen? Waarom moet het continu worden veranderd? Dit vond ik wel heel bijzonder. Ja, prachtig werk eigenlijk. Ja, en hoe kun jij dit verklaren? Het idee eigenlijk... Of mag iedereen zijn eigen ding doen? Ik denk dat iedereen zijn eigen interpretatie mag geven. Maar ik denk dat voor Fleur gewoon meer de vraag is, waarom moet het continu veranderd worden? Het is, we leven al eeuwenlang natuurlijk met de wetenschap naast ons. Maar het moet al perfecter worden. Maar waar liggen die imperfecties? Het kon toch ook iets perfect zijn? Ja, daar ben ik helemaal mee eens. Want tegenwoordig zie je ook veel kinderen die allemaal op elkaar lijken. Ja. Dat haar en volgens de laatste mode. Ja. En dan moet dat lichaam, dat moet dan zo zijn. Dan denk je, iedereen is toch uniek? Ja. Maar goed, dat is mijn persoonlijke interpretatie. Maar misschien is het ook een bepaald soort waar je doorheen moet gaan. Een bepaalde fase. Een proces. Ja, zeker als je puber bent, dan is dat natuurlijk, moet je daar gewoon doorheen, hè? Ja. Even
kijken. Ja, het is ook weer werk erbij met de zonnebloemen. Ja, prachtig. Gewoon imperfecties, ook bijvoorbeeld van iets wat stervend is en wat dood gaat. Ja. Gewoon op close foto's van de nerven op zich van een foto. Gewoon waar ligt imperfecties in een plant wat eigenlijk exact hetzelfde is. Ja. Is ook uiteindelijk in een lab is ingegaan om daar ook gewoon te fotograferen van wetenschappers die daarmee bezig zijn. En ook op close, ja. Dat was ook tijdens het afstudeerproject vorig jaar te zien op het Sint-Joost bij de fotografieafdeling. Oké. Ja. En dit is Iris van den Berselaar. Het is heel erg poëtisch werk als kunstenaar. Heel erg gewoon in haar eigen wereld. Probeert ze dat gewoon te laten zien aan de toeschouwer hoe zij dat bevat. Hoe zij dat gewoon voor haar ziet. Ik zie er allerlei verhalen uit de dierenepos. Ja, Van de Vos Reynade. Hele grappige. Ze had dus een tekening gemaakt vorige over een bepaalde locatie waar zij vaak is. En dat was haar achtertuin. En dat was ook mijn achtertuin waar ik vaak kwam. Dus het was heel, heel leuk om te zien toen ze uiteindelijk die tekening liet zien. Dacht ik echt, oh wow, hey. Dat je dat zo bevat en dat je dat zo inziet. Dat is heel interessant. Het was heel leuk om met haar samen te leven. Dat geloof ik, ja. Ook afstudeerwerk over de... Liste de cadavers, zie ik. Ja, over melancholische, het idee van weemoed. Ook over de dood dus? Ja, eigenlijk over de dood, over hoe ze dat wilde bevatten en hoe ze dat wilde zien. Ook over, ze had was een prachtig werk, had ze een hele oude toonbank uit de jaren 30 of 40, had ze heel groot neergelegd. Dan had ze in alle lades allemaal tekeningen gelegd die je dan langzaam uit moest trekken. En waar ze dan uitleggen eigenlijk, waar je dan eigenlijk langzaam een soort blik kreeg in haar wereld op zich, over weemoed op zich. En hoe je kon inzien hoe zij erover Dus er was eigenlijk een soort striptease, eigenlijk, of tenminste zo. Ja, nou, ik zou het geen striptease noemen, maar... Nee, geen vergelijking, maar zo van opbouwen van de spanning. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, maar zo bedoel ik dat. Ja. Oké. Precies. Ook weer een werk waarin dat ze bij het afstuderen laat zien. Maar dat angst, hè, want ik heb dan vanmiddag even zitten kijken. Maar hoe zie je nou die angst? Zijn dan insecten of zo die het dan uit... Nou, ik denk dat het meer voor haar is angst, maar dan 3 keer. Als je angst zo erg is. Okay. Voor iets van een bepaalde soort wezen of iets anders. Of een bepaald soort locatie waar je aan moet denken aan een herinnering of iets anders. Dat je denkt van nee, nu komt het even allemaal over me heen. Nu wordt het even 3 keer verdubbeld. Ah, ja. Zo het is allemaal echt emotie, hè? Het is heel emotie, precies. Dit is uiteindelijk een recente werk voor haar wat ze in de Wobby Club heeft mogen printen. Het is een Riso-printboek wat uitgegeven wordt door Wobby Club in Tilburg. En daarvoor is een mevrouw bij de expositie langs geweest en heeft echt gevraagd naar haar van... ...joh, wil je werk voor ons maken? En dan wordt het voor jou opgeprint, dus het is heel mooi gegaan. Ja, dus met die 3 meiden gaan we de expositie doen. En ik heb er volgens mij complete vertrouwen in. Dat wordt echt een prachtige expositie. Ja, mooi hoor. Ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, ik kom kijken in ieder geval. Kom, ja. Nou, ik hoop dat er een hele leuke opening is. Er is een datum is er genoemd, maar die gaan wij nu niet noemen, want... Laten we hopen dat er een datum er komt. Dat corona en alles gewoon goed gaat. En dat we gewoon even een mooie opening kunnen geven. Ja. En dat iedereen gewoon leuk langs kan komen en het werk kan zien. Allemaal tegelijkertijd. Hoe kunnen zij, de mensen die nou kijken, erachter komen... hoe dat de situatie dan is? Kunnen ze dan iets googlen? Ja, we gaan uiteindelijk over social media gaan we wel bekendmaken. Ja. En daar wordt wel over geregeld. En affiches komen ook wel rond. En als er echt iets van een opening komt, dan komt iedereen dat sowieso wel te weten. Dat komt dan wel goed. En dat is ook op de website van Belfort, Jan Hendrik van Dalen en zo? Ik neem aan van wel, ja. Dat komt dan wel goed. Ja. Heb jij nog iets toe te voegen voor de kijkers? Je zegt van, komt allemaal... Kom allemaal kijken. Ja. Kom kijken. Het is van 16 september tot 15 november. En ook al 4 kunstenaars komen te hangen, net afgestudeerd een jaar. Ja. En we gaan allemaal prachtig werk leveren. Jullie worden jonge talenten genoemd. Nou, dank u wel. Ja. Dat vind ik heel leuk. Maar het is een hele eer om door die stichting uitgekozen te worden. Ik voel me ook zeer vereerd. Dat kan ik zeker zeggen. Nee, dat mag ik echt gewoon zeggen, want die leggen de lat echt heel hoog. Ja, mooi. Ja, mooi dat we worden verkozen. Daar zijn we heel blij mee. Zullen wij het daarbij laten? Dat komt helemaal goed. Ja. Helemaal goed. Nou, hartelijk dank. Dank u wel. En dan ga ik nu de kijkers bedanken. Ja, voor het kijken natuurlijk. Beste kijkers, jonge talenten. Die komen samen in Belfort. Ik hoop dat u allemaal gaat kijken. En ik heb in ieder geval al genoten, en jullie waarschijnlijk ook, met deze aflevering van Scheldemondig. Ja. Nou, hartelijk dank, Evelien. Dank je wel. Ja.